Ik kan even aan. Oeps. Dat is chef Amos. Ja, op. Klaar. Hartstikke top. We hebben kerstatelier en dan zijn we hapjes aan het maken, want vanavond hebben we kerstdiner en dan komen de kinderen hier op school en dan gaan we het opeten. Gel, je doet maar naar de wraps. Maar ik ben gewoon niet luiden. In het overblijflokaal. En dan wil je even. Mama, Kun jij een eier in doen? mama, meest best. Hier, oh, hier. Eén dop. Oké. Zit het erin? Top. Kan ik? Ja, kom maar even. Ja, maar even mee. Kijk, hier hebben jullie. Blikje. Oh, jij bent kerstcadeau. Kom maar, Gelje. En wat doe je hem steeds stiekem tussen toch? Eten. Eten. Ja. Ja, ja maar. Ja. En we hebben echt heel erg snoept. Ja. Wat dan al, Jelle? Oh, dat is klein. De beslag. Maar eet je hem nou net alles op? Ja. Nee. En is het wat een leuke squallen? Natuurlijk. Ja, heel moenijn. Ja, dat is echt maar hier. Ja, de leukste school van is echt maar hier. Ik ben echt talenten. Ja. Wij gaan even lezen wat er op de verpakking staat en hop. En ik ben alleen maar een beetje tafeltjes ontskinvaaien, voor de rest redden ze hun. En jongens, je moet nog even je spierballetje inlitten van het kloppen van de slagriem. Dit zit het. Hij zit op 30. En dan op de pudding veel boven de erg. Ja, ik ging een beetje te hard kloppen. Zo! Spierballen krijgen je. Mag ik een applaus voor Phil, Koen en Paul alvast? But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And if you close your eyes, does it almost feel like Jongens. Daar zijn we dan. we were caught up and lost in all of our vices? Ja, we wonen eigenlijk even de rutjeschemaatje, maar het mooie net van de regie. Hier nu nog een skiermaakbedrijf en ze zeiden ja, waarschijnlijk is het net goed genoeg. En dan blijven van die rare strepen achter op het glazen hoer, om het zo maar te zeggen. Dus ja, het wil hem net. Dat vinden we wel heel spietig, ja. Ja, we zijn krijgen het werk geweest, we dachten een kroeg maken. Ja, dan maar het huis ik nog maar even scheren. Maar ja, nee, de hoeden zijn weg. Dat is nou wel jammer. Ja. Ik kom uit Eindhoven het gekste en ik ben fucking hier. Maar ik doe het voor Let's dit en dit. Was het net een jaar zoon? Zijn jas is gejat. Och. Dus ja, dat heb je wel soms, hè? Als je jas gejat is, dan doe je hem niet meer aan. Nee, dat kan niet meer. Ik wou heel graag mijn jas aan doen. Maar En weet je, ik ben de vrouw, dus ik kan hem ook niet mijn jas geven. Dat is een beetje... Maar waarom kijken jullie hier toch nog even? Omdat we eigenlijk even niks te doen hadden. Dus dan, En we kwamen toch uit de kroeg, dus we dachten laten we hier nog even kijken. Maar niks te doen, het is 5:30. Dan ga je toch gewoon naar bed? ja, normaal gesproken wel, hè? Niet als je net uit de kroeg Maar als studenten, dan doe je toch wat anders. Hij is
het koud? Hoi, sorry. Is het niet koud? Nou, ik ben inmiddels al wat gewend, maar het is wel een beetje fris. Wat doe je eens vroeg? Oh, Ik ben jullie. net klaar met werken, wij allemaal. Wij werken in het feestcafé. Feestcafé Shoot is hier op de hoek. En we zamelen elke avond geld in. Dat komen we elke avond na werktijd netjes langsbrengen. De nacht is voorbij, de scène is vrij, om heet te beginnen. Jou in die hoor, jou in die hurt, als du het doos mijn mind. Hier is mijn hoor, hier is mijn hart, jou in de steen ontdekt. Lang in het koud, en zuster, als komt het tijd, vind ik wel. We hebben met groep 8 hebben we een dorpentocht gedaan. En waarom breng je hem dat zo betiet? Omdat het anders veel te druk is. Maar wat heb je hem dan niet in voor Serious Request? Nou, we hebben flessen, cakejes gepakt en allemaal dingen. Ja. En we hebben iets in de 300 euro gehad. 300 euro. Ja. En dan heb je geen snoep verkocht? Nee. Dat is niet. Wij zijn niet om 5 uur opgestaan. Ja. En we zijn hier naartoe gegaan. Dus jullie moeten vanavond heel vroeg op bed.